De politie is nog druk bezig met het onderzoek naar de gewapende overval op een filmploeg in Amsterdam. Bij opnames gisteravond in de wijk Zeeburg werd een peperdure exclusieve Audi gebruikt. En die is door de overvallers met grof geweld gestolen. Niemand raakte gewond, maar de wagen van 4 ton wel. En die is vandaag zwart geblakerd en dus onverkoopbaar teruggevonden. Tot groot verdriet van de eigenaar. Dat doet echt pijn. Ja, want die auto was echt... die deed mij wat. Ik heb echt een speciale band met die auto. We stonden dan bij een benzinestation, erachter, een beetje verdekt opgesteld. En op een gegeven moment stond er gewoon iemand met een pistool te zwaaien en te schieten. En die trok mijn deur open en die begon nog een keer te schieten op de grond. En die zei van uit de auto wegwezen en die vroeg om mijn sleutel. De sleutel staat in mijn zak. Ik heb gezegd van ze liggen in de auto, de sleutels. Dus ik heb ze daarop en ik ben uit de auto gestapt en weggerend. En de auto ging ondertussen de A10 op, vol gas. En die ging door de Zeeburger tunnel. Maar de sleutel zat er dus niet in. Dus ik wist dat die auto ergens in de buurt zou stranden. Want zodra je gaat stoppen of je zet hem uit, dan valt de motor uit.